In regel 5 is zonder enig voorbehoud bepaald dat de scheidsrechter het volledige gezag heeft om de spelregels toe te passen met betrekking tot de wedstrijd. Voorts wordt in regel 5 lid 2 bepaald en ik citeer: de beslissingen van de scheidsrechter betreffende spelaangelegenheden, inclusief of een doelpunt al dan niet is gemaakt en de uitslag van de wedstrijd, zijn bindend. Indien men daadwerkelijk in de spelregels veldvoetbal kijkt, ziet men door de arcering dat dit seizoen een zin aan deze bepaling blijkbaar ter extra verduidelijking nog is toegevoegd. En ik citeer weer: de beslissingen van de scheidsrechter en de overige wedstrijdofficials moeten te alle tijden worden gerespecteerd. De bepaling is meer dan duidelijk en laat niets aan de verbeelding over. Spelaangelegenheden behoren tot exclusieve domein van de scheidsrechter. Hij is de enige partij, eventueel samen met de andere wedstrijdofficials, die erover gaat en niemand anders. In de op de bekerwedstrijd toepasselijke regels is nergens bepaald dat een andere partij een beslissing van de scheidsrechter, dat hij daarop mag terugkomen. En dat is natuurlijk ook niet meer dan logisch. Het is niet voor te stellen wat voor situaties dan na elke wedstrijd zouden ontstaan. Het zou een chaos worden, waarbij nog dagenlang discussies zou ontstaan over de daadwerkelijke uitslag van de wedstrijd. Studio Sport zal in iedere zondag onder voorbehoud worden uitgezonden. Het is daarom niet de bedoeling dat de beslissing van de scheidsrechter wordt teruggekomen. In regel 5 lid 2 spelregels veldvoetbal is notabene zelfs bepaald dat de scheidsrechter zelf niet terug mag komen op een beslissing als het spel inmiddels weer is hervat. Het bestuur betaald voetbal is dus niet bevoegd om deze beslissing van de scheidsrechter aan te tasten. Nergens is deze bevoegdheid toegekend en nergens is neergelegd wat het gevolg is als de scheidsrechter een fout maakt. Althans, wat het gevolg dan is voor de wedstrijd. Uiteraard kunnen achteraf disciplinaire maatregelen genomen worden tegen de scheidsrechter. De wedstrijd en de uitslag blijven echter altijd onaangetast. De scheidsrechter is als enige partij bevoegd om beslissingen te nemen ten aanzien van spelaangelegenheden, waaronder het vaststellen van de uitslag van de wedstrijd. De beslissing is genomen en dient, zoals de laws of the game dat bepalen, ten alle tijde te worden gerespecteerd.